Nou, als je het gevoel hebt dat je een rugzak meedraagt, als je het gevoel hebt dat je ergens niet uitkomt, als je in het donker zit en je wil graag in het licht terechtkomen, dan zou ik zeggen, ga altijd even hulp zoeken. Zoek een paragnost of een medium of een therapeut in je buurt. Blijf niet levenslang zo rondlopen, want het hoeft niet. Alles is te bevrijden. En ik wens iedereen een vrij, bevrijdend, zonnig leven toe. Nou, dat is dan een mooi eindakkoord van Monique van der Klooster. Ja, beste mensen, nogmaals, winnaar Paravisie Medium van het jaar 2024, hè? Ja. Ja.